Weer is een tegenstander dat Aris vaak moeite mee had. De ploeg had een sterke onval. In het eerste kwart gaat het leek op. Aris liet er nogal eens wat stekjes vallen. En zo gaat het vaak mis in de passing. En daar profiteert het in het blauw tenue spelend Weert dankbaar van. Scoren van Antoine Kater, al wat zien. Dan een goede onval van Aris. Sam Givens op Charles Poels. En dan had hij een dunk in gedachten, maar de uitvoering is gans minder. En zo kan Weert bij name van Ramon Fletcher er al wat tolven van maatje. Het is een leak opgaande strijd. De laatste score in het eerste kwart is voor Aris. Sam Givens zette staan op 16-18 in het voordeel van Weert. Coach Erik Braal wies de man op haar flaters en dan liet Aris zien dat ze luisteren hebben. De rebound is hier voor Aris. En dan mooi Sam Givens het armhoutje. 23 njontje. Aris keert terug. Valentijn Liedmeijer. En die vindt dan Sam Givens. En Gerald Williams waarom op Givens. 24 njontje. Sam Givens goed op schot. Hij zou in totaal 27 punten scoren. Sam Givens die hier de lijn uitzet. En dan is daar de punter. 31-20. Weer komt er even net onder de pas. De rebound. Zoals ze vaak voor Holcomb V. En dan wordt het hield dit weer Sam Givens. Hij wordt die stelling gebracht en is wis 33-20. Aris is op weg om afstand te nemen van de tegenstander. De schotklok nog royaal op 9 seconden, maar de punter van David Michaels moet er wezen. 37-23. En na het tweede kwart staat Aris dan royaal op voorsprong. 42-26. Terug deze score van Charles Poels. En na het schoft zet de ploeg van Erik Braal nog even on. De break wordt prima uitspelen. David Michaels, 44-26. Weer komt er net weer ons scoren ta. Sam Given, 46-26. En zo gaat het maar terug bij Aris. Het blok. En dan de fast break. Van zelfs is het Given die het armhoutje mooi. De dunk, 48-26. En verdienen het kan Weert het net meer in water krijgen. Holcomb en Poels liet je together Weert gek te mooi zien. En Charles Poels, sterk als er is, die mooit dan onder de basket armhoutje. Hij maakt er dan 50-26 van. Poels wie goed voor 30 punten in de wedstrijd. En na 4 minuten in de tweede kwart werd Weert voor het eerste basket te vinden. Antoine Kater die 50-28 ondertekent. Terug 12 vrije worpen wordt het dan 52-28. Hier het blok van Holcomb. En dus de break. En met een lay-up van dezelfde Whit Holcomb wordt het 54-28. De verdediging van Aris die goed. Prachtig blok van Charles Poels, de fast break. De Paul op Michaels, 56-28. De ploeg van Erik Braal had vleugels kregen. Ze spelen weer het echt van de matte, mooi flitsend onvalspul. Hier is een prachtige score in de maak. Maar gemak wordt hield dit weer de vrije man vol. En is het uiteindelijk David Michaels die de trekker oerhelly mooi. En dan de staan op 61-30 brengt. Het publiek dat komen weer zeer een fantastisch tweede kwart dat eindigt op een stand van 64-32. In het laatste kwart liet Aris de teugels dan begrijpelijk wat vieren. De laatste score is verweerd. De eindstand 84-61. En daarmee houdt Aris zicht op het vierde plek. En dan moeten we eigenlijk één keer meer winnen dan Zwolle doet. Dat is een spannende strijd. Nou, dus de komende wedstrijden zijn gewoon eigenlijk allemaal finales voor ons. We spelen nog een aantal wedstrijden thuis. Dat is gunstig voor ons. We zijn thuis erg goed. Maar het zal spannend blijven tot het einde. Het werd nog een gemakkelijk avondje. Ja, in de tweede kwart pakten we een grote voorsprong. En die hebben we eigenlijk de tweede helft vast kunnen houden. Maar ja, op zich een goede winst. Daar kunnen we zeker blij mee zijn. En, ja, zeker na die wedstrijd donderdag in Den Bosch hadden we wel even een win nodig weer om op het goede spoor te komen. Maar ja, voelt goed.